Zo. Kijk eens, worteltjestaart. Zodat jullie het helder kunnen zien, maak er een vruchtbaar gesprek van. Ik dacht dat we misschien een spelletje konden doen. Om het ijs een beetje te breken. En dat vind ik een goed idee. Foutje? Nou ja, is het met onderlinge competitie? Want daar hou ik helemaal niet van. Nee. Nee, ik dacht, ken je Never Have I Ever? Of Nooit Heb Ik Ooit? Dat zonder drank? Kijk, ik zeg dan bijvoorbeeld, nooit heb ik ooit seks met een meisje gehad. En dan moeten jullie bekennen of jullie dat wel of niet hebben gedaan. Ja, nou, ja, nee, dat ga ik echt niet hier zomaar zitten delen, Lee. Nee, ik vind het ook wel meteen een heel heftig voorbeeld. Ja. Ik denk, Boukje, dat het alleen maar over seks gaat. En dat is natuurlijk niet zo. Je had ook beter kunnen zeggen, nooit heb ik ooit mezelf vastgebonden aan een boom om te voorkomen dat hij werd gekapt. Dus zeg dan. Ja, nooit heb ik ooit mezelf vastgebonden aan een boom om er zo voor te zorgen dat hij niet gekapt werd. Jullie? Ik wel en ik heb er geen moment spijt van gehad. Ik ook. Meerdere keren zelfs. Oké, nou, nu is mijn beurt. Oké, komt-ie. Nooit heb ik ooit van een halfpijp geskateboard. En jullie? Oh god, nee, daar moet ik echt niet aan denken. Nee? Nee. Oh, ik wel. Ja, ik heb een jaar skateboardles gehad, toen ik 12 was. Oh, dat wist ik helemaal niet. Dat heb ik toch een stoere vent. Oké, nooit heb ik ooit gebakken sprinkhanen gegeten. Oeh, gebakken sprinkhanen, echt. Dat is een no-go. Nee, voor mij ook niet.